Yo, kijkers van Online Clips en welkom weer terug bij een gloednieuwe aflevering van Forza Motorsport 6. Alweer jongens, goed. Gloednieuwe aflevering, ja. Het lijkt bij mij dat ik het twee minuten geleden ook een aflevering heb gemaakt, want zoals jullie weten ben ik nu de tweede achter elkaar nu. Waar zijn we net gebleven? Ik bedoel straks, gisteren, moet ik zeggen, want het is weer een nieuwe aflevering. We hebben er eens één gehad, gisteren. Voor mij betreft ik denk dat die net een minuutje of twee heb gedaan, maar we gaan race 2. Let's go. Race 2 van de 6. Oké. Kijk als die zo. Hoe staat? Oh ja. Ik moet even kijken, sorry boys. Even dit zo. Zien jullie mijn taakbalk niet? Tour Zuidelijk. Volgens mij is dit eenmaal rondjes rijden. Daar hou ik van. Dat je gewoon rondje kunt rijden. Dat kun je pas zien. Je wagen testen. Forza Motorsport 6. Oh, dan valt wel mee voor ons. Hey, vriend. Oké, kom aan. Laat maar zien wat je in huis hebt. Een kleine opstopping, mij. Yo. Was er meteen weer een opstopping? Jij ook even aan de kant. Ze hebben een zevende plek. En het zijn 6 rondes alweer, zes. Kijk erover. Zo. Dit is toch wel mijn account? Oh, stom, waarom heb ik dat eigenlijk gedaan? Het is een beetje raar, maar goed. Op mijn andere account ben ik niet zo ver. Ik heb maar net 3 races gedaan, dat was het. Ik keek niet zoveel offline naar Forza Motorsport. En de eerste keer dan doe ik wel heel even de game uittesten. Beetje proberen hoe alles werkt. Dan kun ik hem, als ik hem ga online game met je, dan weet ik precies wat er ja, eigenlijk kan verwachten. Ik denk wat het dan makkelijker. Zo vet, hè? Zo ga je. Nou, ik heb hem ook ingehaald. Ai, ik had hem bijna. Ik had harder moeten stoten dat hij dwars lag, dan had hij had ik hem in kunnen halen.
dat weten. Free klootzak! Zo. Ga ik trap doen? Zo doe je dat. Doe nou beuken ermee. Die gaan mij echt niet meer in, dat kunnen we nu even testen. Hoe hard dat kan. Ja, omdat er hier veel bocht in zit. Als het maar één hele ronde is, kijk, dan kun je pas echt gewoon goed ja, rijden. En uittesten. Hoef je alleen maar zo hard. Dus je kunt iets en je hoeft bijna niet te remmen. Of gewoon helemaal niet te remmen. Nee, ik hoef niet terug te spelen. Je kunt dat terugspoelen ook uitzetten, maar dat doe ik niet. Dat vind ik fijn. Als er iets fout is, kun je snel zoek terugspoelen. Oh, we zijn nou weer 8 minuten bezig. Die kan best wel een langere aflevering. Ja, ik denk dat we iets langere aflevering gaan doen. Want vandaag zit de inskin die online komt. Oh ja! Helemaal vergeten. Planken.
deze rijdt echt lekker, deze auto. Oei. En die remt ook heel goed. Ik vind het een van de fijnste auto's die ik nu ooit heb gehad in Forza Motorsport. Kijk, nu moeten we even terug. Oké, wat is het dan? We gaan er nu wel nog eentje doen, maar hier wel. 16.000, 29, je mag het rijden, nou. Je krijgt weer als een auto. Oeh, wat een miljoen, hè? Eén, als je dit toch had moeten betalen, jongen. Twee, ja, 103.000. Oh! Oh! Holy motherfucking! Jongens, vergeet dit! We gaan een showcase doen, laten we die... En dat is helemaal om. Doe mee aan een aantoer van 250 mijl, 402 knop in de Indiaanse motor speedway. We gaan deze doen, jongens! Kom maar op! Vergeet even onze verhaallijn. Laten we dit maar eens even doen. Die showcase die wil ook allemaal uitspelen, hè? Ja, niet allemaal, zeker de helft. Meer dan de helft, drie kwart. Wil ik hem echt helemaal uitspelen, die showcase allemaal. Welke zou sneller zijn? Dit is een Chevrolet. Dit is een honderd, zullen we die pakken? Oeh, er zijn nog meer auto's. Sven is eerste, oké, boys. Nu zijn jullie de grootste lul. X 909, wat? Jongens. Dit is geloof ik de allersnelste wagen in Forza Motorsport SAS. Oké, hey boys. Jullie zijn nek. Hoppa. Holy motherfucker, kijk hoe snel dat hun gaan. En ik moet eerste. Ronde 1 van 100, doe even normaal. Jullie zijn de lul. Fuck die jongen. Oprotte jij. Laat me komen op, zo doe niet erin jij. Shit. Dit is toch niet te doen? 102 van de 100 was heel niet, maar dat gaat echt lang daar. Hoppa! 15e. Binnen door. Oh! En ik heb... Holy meuk! Wat gaat dat ook snel? Ik moet weer...
kwartier te krijgen. Kwartiertjes zijn deze. Weet je wat, ik geef denk op. Ik ga er iets verlaten, dan doe het een andere keer. Dan gaan we dit. Ja, Anke, maar die wil ik zeker een keer doen. Ja, dan gaan we die, denk ik. Ja, maandag denk ik. We zien het wel. Ik ga het hier zomaar bij laten, ja? Goed, kijkers. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken. En tot maandag dan maar weer, jongens. Mazzel!